Goedenavond, het is zondag 15 oktober. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Hoe krijg je mensen met een ziekte of beperking vaker de gewone bus in? De gemeente Middelburg onderzoekt dit met een proef. Een kleine 400 zogenoemde WMO-reizigers kunnen met een speciale pas en buiten de spits gratis reizen met de gewone bus. Het idee erachter is dat ze er zo vaker op uit kunnen. Omdat we graag willen dat de inwoners zoveel mogelijk mee kunnen doen. Zoveel mogelijk ook zelf de regie hebben. Nou ja, met openbaar vervoer hebben ze dat. Dus vandaar inderdaad dat wij die proef gestart zijn. Nu wordt er meestal met de WMO-taxi gereisd. Die is niet alleen duurder, je moet hem ook uren van tevoren boeken. Je moet bellen en binnen 1,5 uur of zo komt er een busje. Nou, de vraag is wanneer die precies komt. Het zal heel eerlijk zijn, maar uit eerder dat ik dacht van nou, dat is best wel een duur ritje. Nu is het gratis en nu kan ik gewoon even er naartoe om de zon onder zien te gaan. En de WMO-taxi, daar moet je soms een heel eind mee omrijden ook. Dan moet je overal afgezet worden. En ik voel me ook niet meer gehandicapt nu ik in de gewone bus kan. Intussen hebben een kleine 150 deelnemers de pas ook echt gebruikt voor een ritje. Sommigen ervaren nog hobbels op de weg. Zo kan niet iedereen even makkelijk bij het centrale busstation komen. Je kan 2 keer in de week bij ons vandaan van Hoftervesten naar de stad met het buurtbusje. Dus de andere dagen ben je afhankelijk van de taxi. En waar gaat nu de reis naartoe, mevrouw? Naar Middelburgstation. Ja. En dan? En dan de taxi weer naar huis. Alle pijnpunten worden meegenomen in de evaluatie. De proef loopt nog tot maart volgend jaar. Wie van snorkelen houdt, hoeft niet naar een tropisch oord om daar de zee in te plonzen. Vanaf dit weekend kun je in de etalage van een van de leegstaande winkels in Terneuzen alle pracht en praal die aquaria te bieden hebben bekijken. Het is een tentoonstelling van aquariumvereniging De Albino Zwaardrager. Nou, we proberen de mensen te enthousiasmeren voor de aquariumhobby. En dat doen we middels die aquariums die hier allemaal opgesteld staan. Wat vindt u nou zo leuk dan aan die aquaria en die vissen? Dat kan ik niet zeggen. Dat kan ik niet zeggen, maar wat vind je daar zo leuk van? Ja, het makkelijke is, hè? Een vis die praat niet terug. Dus je kan er alles tegen vertellen. En meestal hebben ze het naar de zin. In het winkelpand staan 44 aquaria die je kunt bekijken. In ieder aquarium zwemmen visjes uit een ander werelddeel. Zo ook een aquarium waarin de Nederlandse sloot nagemaakt is. Inclusief de rommel die erin gegooid wordt. Dat is ook de opstelling van een sloot zoals die buiten te zien is. En dan gooien de mensen blikjes cola in of weet ik het wat, rommel. En dat hoort er niet thuis. Wie nieuwsgierig is naar de tentoonstelling kan hem nog de hele week bezichtigen. De jaren daarvoor zie je altijd andere mensen op die kalender staan en dan zie je jezelf. Dat is echt geweldig. Ja. 2 Zeeuwse boeren staan dit jaar in de boeren- en boerinnenkalender. Bart uit Sint-Philipsland en Joa uit Veren. De kalenders werden vorige week tijdens een feest in Overijssel gepresenteerd. Joa had haar eigen reden om mee te doen. Heel veel mensen denken altijd van boerinnen, nou dat zijn van die lompe vrouwen die een beetje alleen op die boerderij zitten en er niet uitzien. Nou, we willen ook wel laten zien dat het ook wel anders kan, zeg maar. Ouderwets en seksistisch vindt ze het zeker niet om schaars gekleed op een kalender te staan. Van mijn familieskant weet ik wel 100% zeker dat die er wel zo over denken in ieder geval. Maar goed, dat is maar een manier van denken en ja, ik vind het niet. Ik bedoel, we staan er niet compleet naakt op of zo. We staan er op zich nog best wel netjes op en we doen het voor een goed doel. Dus ja, ik vind het allemaal niet zo heel erg eigenlijk. De kalenders worden gemaakt als promotiemiddel om boeren positief in het nieuws te krijgen. Eén ding hebben ze gemeen. Ze zijn klein, maar verder zie je ze in allerlei vormen. Bonsaiboompjes. Koewacht was vandaag het epicentrum van de bonsai-kunst. Bezoekers kwamen om te bewonderen, maar ook om te leren, zoals deze liefhebber uit België. Het is niet zo simpel van wat te knippen en wat draad te trekken. Er horen ook bepaalde regels bij. Want de eeuwenoude bonsai-kunst vraagt een uiterst nauwkeurige verzorging. Wat leert u nu? Welke dode takjes ik weg mag knippen en welke ik moet laten staan. Hoeveel water, of die in een gezonde toestand is of ik hem verwaarloosd heb. Maar dat denk ik niet. Doet meneer het goed? Ja, meneer doet het goed. En wat meneer vooral goed doet is om zijn boom mee te nemen en om te laten zien aan andere bonsai-liefhebbers, zodat we gezamenlijk van onze hobby kunnen genieten. Dat doet hij keigoed.
Vandaag waren er vooral veel stapelwolken te zien. En met 11 graden was het vrij frisjes. Af en toe trok er een regenbui over, zoals hier in Vlissingen mooi te zien. Vanavond en vannacht is het overwegend bewolkt en vooral in de kuststrook houden we nog af en toe een bui. De wind die is overwegend zwak en veranderlijk en de temperatuur zakt terug naar 9 graden langs de kust tot zo'n 5 à 6 graden landinwaarts. In het binnenland kan er in de late nacht ook wat nevel en lokaal misschien een mistbank ontstaan. Morgen krijgen we vooral te maken met veel hoge bewolking en in de ochtend is er langs de kust nog kans op een buitje. Het wordt een graad of 13 en de wind is dan inmiddels ook gedraaid naar het oosten. De vooruitzichten. Dinsdag, dan gaan we af en toe de zon zien en het wordt 14 graden. Woensdag komt de wisselvalligheid terug. Af en toe valt er wat regen. In de nacht naar donderdag, dan trekt er een stevige regenzone over. Hierachter komen we weer in de warmere lucht terecht en dat betekent dat we weer terugzitten op de 20 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond en heel graag tot morgen.